Beste dokters hebben het druk met inentjen, zolang dat ze medicijnen hebben. Zij is beste dokter Erik Apperlo, jood bij Rits Hofstede in Boetenpost. Zoekt de Vereniging voor Kleindierliefhebbers vaccinatie verplicht steld had. Voordat ze meedoen maaien aan shows, binnen er een soort onvragen. Het is een groot probleem. Door de hele provincie en door het hele land vallen er gewoon dooien door. En dat gaat bij deze fokkers zitten er 30 in totaal. En dat zou betekenen dat er minimaal 25 van de 30 het niet halen als het er hierin zou slaan. Ze vallen samen om bij de ja. Net als zij ziek worden. Ze vallen voort om bij de met deze ziekte. Ja, heel apart. Een soort fokkers doorgeharden knieën voort. Die gaan naar de slacht. Ja, vallen het fokkers blijft wel en vallen deze krant hek. Ik weet het niet. Ik kijk hier en fokkers doen massaal konijnen weg. Ja. Dit kruipt jou nog wel even om. Zeker. Hoe kan dat? Ja. Je doet je heel leven al, hè? Ja. Als ik het beleven heb, wil ik Jan Haas was toen Sanje bij 80 jaar fokker. Ik ben een jongetje van 4 weer begonnen. Ja. Hey? Ja, en ik kom van deze hand, en ik nog niet ophouden. Oh, nee. Nee, ja, absoluut niet. Maar ik ga gelukkig in lijst staan. Daar ben ik dankbaar voor. Ja. Bier. Ja, ja. Het gaat om een variant van een in Nederland bekend virus dat uit het zuiden van Europa naar het noorden komt. Het zit in urine en in ontlasting. Maar dat kan dus ook gewoon op gras zitten waar de dag daarvoor een wild konijn gezeten heeft. Dus heb je een boswandeling gemaakt of hebben de kinderen buiten gespeeld, dan kunnen die het gewoon aan de schoenen of de handen ook mee naar binnen brengen. Of wat sommige mensen doen is een plukje gras of een paardenbloem voeren aan de konijn, kan het ook gewoon aanzitten. Dus dat soort dingen zou ik allemaal niet doen. En ze binnenzetten zorgt er eigenlijk voor dat ze zelf geen contact met een wild konijn kunnen maken. En dat ook vliegen er minder goed bij kunnen, want ook die kunnen het nog weer overbrengen. Apperlo pleit het voor een landelijk verplichte vaccinatie. Inentjen is het beste en ons binnenhouden. Ja, dit gun ik naar dingen, ja. Hey.